was boos geworden, maar daardoor, ik weet nog heel goed dat moment, daardoor werd ik nog meer door die break getrokken, snap je wat ik bedoel? Dus daar heeft echt voor gezorgd. En nu, ja, gewoon die strijdlust die zij heeft, weet je. En die rust ook als persoon, dat is gewoon, ik ben dat, weet je toch. En dat heeft mij gewoon zover laten komen, weet je. Zover als dat ik nu ben, weet je toch. Die mentaliteit die heeft zij mij meegegeven van, weet je, oké, je vindt dit tof, weet je. En dus ik had daarvoor gekozen, maar ik heb haar ook moeten laten zien waarom, je weet toch. En nu weet je wel van, oké, hij doet er echt iets mee, snap je wat ik bedoel? Dat moest ik haar bewijzen en voor mij is dat de grootste drijfveer geweest, weet je.